De salderingsregeling is onder de wadder van de dij. Wordt de regeling nou vol als net opbouwd? En wat betekent dat voor de toekomst van zonnepanelen? De Eerste Kamer besluit het takom weekoer en het spant erom wat de Senaat besluiten zal. Hendrik Land van Davy uit Boetenpost over de toekomst van zonne-energie. We merken wel dat we bij mensen waar we nog komen, waar we over praten, dat ze het idee hebben dat de salderingsregeling er al gaat, dat zonnepanelen totaal niet meer aantrekkelijk binnen. En dat de hele investering eigenlijk geen zin had, omdat de stroom die ze oeha en terugleveren, dat ze daar niks voor krijgen. Wat dus net zo is, gelukkig. Want de vergoeding die bloot gewoon staan, die wordt eigenlijk alleen maar hoger. Maar het idee is nou, we nou eigenlijk een beetje beloond terug te leveren in het net. Door de salderingsregeling. En eigenlijk maar we er net netcongestie, net is een groot probleem momenteel. Het is de kabels die lessen bingen of is te licht van het stroom wat we terugleveren in zon. Dus het is gewoon goed dat de salderingsregeling er al gaat. Zodat mensen meer naar situaties staan en dat ze hun eigen stroom zelf gaan verbruiken. Sintwurdig wordt er meer inzet op het stroomopwekken over de hele dij dan het benutten van de piekmomenten. Het mooiste is juist als je een eerst-west situatie krijgt. Want Sinne komt op in het eerste en gaat onder in het westen. En meestal bij Mjaas verbruiken ik stroom. En eind van de middag en Janne verbruiken ik stroom. Dus het mooiste is als je zo de zonnepanelen verdienen kunnen en een gelijkmatige opwek hoe de hele dij gaat. In oktober van vorig jaar daalde de vraag naar zonnepanelen bod. Maar zo'n kwaad loopt de merk weer om. Sinds het begin van januari is het op inhuis kwam dat zonnepanelen heel goed keer binnen momenteel. De prijs is zeker behoorlijk zakken, omdat er gewoon een gigantisch overschot geproduceerd is. In de tijd dat het heel druk weer. En daardoor is de investering van de meesten is nou gemiddeld wel met zien dat 14% has daalt.